Beste GroenLinksers, dank je wel. Dank voor dit warme welkom. Dank voor het vertrouwen jullie aanvoerder straks bij de Eerste Kamerfractie te mogen zijn. Het is inderdaad 16 jaar geleden. Het is ook mooi om hier weer nieuwe collega's te ontmoeten. Bas, waar zit je ergens? Ik zie je niet, maar jij ziet mij ergens vaag. Maar je weet wat het is om hier te staan. Gefeliciteerd met jouw plek. Katinka, heel erg gefeliciteerd met je partijvoorzitterschap. Ik ben zo blij dat je het leuk vindt om met iemand te verhuizen. Dus ik zal het onthouden. En onthoudt u het ook? Katinka voor de verhuizing. Ze kijkt er enorm naar uit. En zo zijn er vast nog heel veel te ontdekken kwaliteiten bij mensen in de top van de partij. Ik vind het een enorme grote eer deze functie te mogen gaan bekleden. Je zou soms denken dat de stap van het hoofdprogramma naar het voorprogramma een degradatie is, maar niets, echt waar, niets is minder waar. Ik vind het fantastisch. Ik ben er trots op om met een mooi team te gaan werken straks. En uit de grond van mijn hart, ik zal er alles, maar dan ook alles aan doen om dat vertrouwen van jullie waar te maken. Nicole had het al over 16 jaar geleden. De vraag is, wie is hier minder dan 16 jaar lid van de partij? Wauw. Want ik praat eigenlijk gewoon verder alsof er niks gebeurd is. Maar eerlijk gezegd zou ik me naar die mensen toch misschien wat nader moeten voorstellen. Ik ben dus Paul. Ik ben een voorganger van Jesse, ergens uit het eind van de vorige eeuw. Ik was niet zo goed als hij, maar we hadden wel dezelfde passie. Het was ook niet heel slecht, maar dat was het dan een beetje zo. En de afgelopen 16 jaar heb ik mij geprobeerd in ieder geval verdienstelijk te maken als maker en presentator van televisieprogramma's. Daar ben ik veel van de wereld gezien. Ik heb mij bezig gehouden met jeugd, met gezondheid, met pensioenen, het openbaar vervoer en nu al een aantal jaren met het onderwijs. En toen kwam ineens dat telefoontje. Zou je erover willen nadenken? En het hart zei gelijk ja, maar dat hoofd. Dus de vraag is, waarom kom je eigenlijk terug? En toen ik dat voor mezelf op een rij had, was het antwoord eigenlijk vrij simpel. Ik zie dat er steeds meer mensen zijn die echt verandering willen. Ik zie dat er mensen zijn die de crisis in de publieke sector beu zijn en dat zij vinden dat mensen die in de zorg, het onderwijs, bij de politie of justitie werken, dat zij de waardering verdienen die ze niet krijgen. Ik zie... dat wij als partij na 30 jaar, ik ben 30 jaar lid, 30 jaar zaaien, voor het eerst op 20 maart aanstaande klimaatverkiezingen krijgen waarbij het ook gaat om een politieke strijd om een rechtvaardige verdeling van de kosten. En er is, naar mijn stellige overtuiging, nog nooit zoveel rugwind geweest voor de thema's waar GroenLinks voor staat. En toen ik me dat realiseerde, dacht ik, ja, dit is het moment. Dit is het moment om dat bij deze en volgende verkiezingen te verzilveren. En daar wil ik niet alleen bij zijn, daar wil ik ook een bijdrage aan leveren. En wat willen we dan? Ja, wat willen we dan bereiken op 20 maart? Nou, het is eigenlijk vrij simpel. 2 jaar geleden
boekten we historische verkiezingen voor de Tweede Kamerfractie. Vorig jaar was er sprake van een verdubbeling bij de gemeenteraadsverkiezing. En dit jaar moet de ambitie zijn om die historische verdubbeling te realiseren in de provincie en in de Eerste Kamer. En in een campagne van hoop en optimisme, die gaat over onze thema's, ben ik zeker dat dat met jullie steun gaat lukken. Vroeger waren die glazen vol. Maar dat was 16 jaar geleden. En het is een stuk drukker, een stuk professioneler. Maar de glazen zijn leeg. De derde en laatste vraag die ik jullie zou willen stellen. En die ik mezelf gesteld heb, dat is deze. De vraag die ik de afgelopen weken het meeste krijg. Want als dat dan allemaal zo gaat zoals jullie voorspellen bij GroenLinks, wat ga je dan met al die senatoren doen? Spannende vraag. Een vraag tegen de achtergrond van het feit dat het kabinet zijn meerderheid in de Eerste Kamer gaat verliezen. Wij als nieuwe Eerste Kamerfractie, wij gaan dan op zoek naar die uitgestoken hand. Die veel besproken uitgestoken hand, u herinnert zich dat ongetwijfeld van de minister-president in de richting van de oppositie bij de presentatie van dit kabinet 1,5 jaar geleden. Maar de minister-president nam snel een onbegrijpelijke afslag. Want het was geen uitgestoken hand, het was geen handdruk. Nee, met 2 miljard voor de afschaffing van de dividendbelasting was het een innige omhelzing met het grote bedrijfsleven. En geen pink voor de oppositie. En dat moet anders. Ons doel als nieuwe Eerste Kamerfractie is uiteraard om zoveel mogelijk op die plek de idealen van GroenLinks te verwoorden en resultaten te boeken. Wij willen knokken voor die duurzame en rechtvaardige samenleving. Wij zijn niet van alles of niks. Wij zijn niet tegen het compromis. Wij zijn voor forse stappen vooruit. Maar daarvoor is een uitgestoken hand nodig en om misverstanden te voorkomen, een uitgestoken volle hand. Dat is wat we nodig hebben. En daarom zoeken wij naar die hand. En zeg ik erbij, als die uitgestoken volle hand er niet zal zijn, als het kabinet met handen in de zak naar de Eerste Kamer komt, dan brengt zij zichzelf ten val. Beste mensen, ik begon jullie te bedanken. Ik weet zeker dat ik dat ook mag doen namens een fantastisch team met wie we al een aantal keren hebben gesproken, elkaar ontmoet hebben in allerlei meetings. Een fantastisch team, een grote mate van diversiteit en deskundigheid. Een team van mannen en vrouwen. Jullie kunnen dus op ons rekenen. Wij hopen ook op jullie te kunnen rekenen. Samen gaan we het verschil maken. Samen gaan we ook in de Eerste Kamer voor de verandering. Dankjewel.